Zomer is terug en wel voor de derde keer. 6 keer literatuur en muziek en dit telkens op een mooie locatie. Het thema sluit aan bij het thema van Manifesta, namelijk landschap in verandering. En wij hebben dat een beetje ruimer geïnterpreteerd als nomade, migratie. En dat thema is ook de rode draad door het hele programma van Zin in Zomer. Een van die mooie locaties is Aero Kiewit in Hasselt. Marco Zie zorgt voor de muziek. Zijn er in België en in Nederland ook zulke wetten en strenge regels? In België zijn er wel wetten, maar niemand is verplicht om zich daaraan te houden. Het vliegveld is eigenlijk de uitgelezen plek waar mensen vertrekken naar een vreemd land. En op de voorstelling in Kiewit zijn net die auteurs te gast, Erik Vlamink en Mariette Meester, die het hebben over uitgeweken Belgen en Nederlanders in Canada en Amerika. Zin in Zomer is de uitgelezen kans om in aanraking te komen met literatuur op een niet-alledaagse manier. Je hoeft er zeker niet alle boeken vooraf voor gelezen hebben, maar je zal wel een idee krijgen van waar het over gaat in een aangename sfeer op een mooie plek in aangenaam gezelschap. Er staat niet alleen literatuur op het menu, iedereen mag hier komen meeproeven. Er is ook muziek en er is ook telkens een voorafje waarbij mensen de kans hebben om een geleid bezoek te volgen. Bijvoorbeeld hier op het vliegveld in Kiewit of in een tentoonstelling in de bibliotheek in Genk of in het dorp van Zepperen. En door de mix met muziek en de manier van interviewen is het zeker toegankelijk voor iedereen die houdt van een gezellige avond op een mooie plek. Niksnutten zijn het, maar swingende niksnutten. In de mooiste trainingspakken, liefst wit of roze, met stoere glimmers om de pols en hals. Ze reppen hun prooi naar de vlechtende vingers. Zin in Zomer, een literair festival van 15 tot en met 31 augustus.